Ik denk ook, als je een soort van scenario in je hoofd hebt, dat er altijd een heel aardig persoon in je hoofd rondloopt. En die persoon kan je eigenlijk altijd wat vragen of altijd wat zeggen. Dan kan die persoon altijd reageren. Ook al zit hij in je hoofd. It works. Let me sit this ass. Hi, ik ben Delani. Je kan me kennen van Ik Voel Je of Fake Love. En dit is mijn Vice interview. Ik heb er ook wel eens over nagedacht om zeg maar liedjes die ik dan heb gemaakt, om dat dan weg te geven of te pitchen of zo bij andere artiesten. Ik vind het ook best wel knap als je dan een liedje schrijft voor iemand en je geeft het aan iemand anders. Dat is ook, dat, ik weet niet, ik vind liedjes schrijven een soort van dagboek dingen of zo. En als je dat dan geeft aan iemand anders, dan geef je letterlijk een soort van die sleutel. Ik weet niet, het is een soort van spiritual wat jij hebt gemaakt. En dan moet iemand anders met zijn of haar energie of zo dat gaan inzingen. En dat kan dan heel anders uitpakken. Dus nee, ik zou echt niet liedjes willen wegdoen of... Toen mijn CVS begon, dat was rond mijn 14e, 15e, 16e ging ik stoppen met school. Omdat ik toen niet meer naar school kon, toen sliep ik echt in de les. En toen heeft een docent ook wel echt tegen mij geschreeuwd van... ja, en anders ga je maar thuis zijn. Die docent wist wat mijn situatie was op dat moment. Ja, en je bent gewoon een lui puber en dit en dat. En toen dacht ik, ja, mensen weten niet altijd wat er met je aan de hand is. Dat ze geen zelfreflectie hebben en dat ze niet kunnen kijken naar zichzelf. En ik denk met zelfreflectie of zo, van wat doe ik nou fout, wat moet ik beter doen? Hoe onderscheid ik me? Ben ik hypocriet? Ik denk dat je daar gewoon een beter mens van wordt. Mensen zijn boos ook. Mensen zijn heel boos en ik denk als je naar jezelf kan kijken, dan komt die boosheid, komt iemand triggert jou. Je hebt gewoon nog some healing to do, zeg maar. We zijn gewoon mensen, zeg maar. Ik vind dat je sowieso dat stukje... Ik vind niet dat je naar een psycholoog moet om pas te moeten praten over je shit of je dingen. Je moet naar een psycholoog en daarvoor betalen. Dat vind ik helemaal. Nee, ik ga dan naar de toekomst. Waarom? Omdat ik dan... meer weten dan andere mensen. En een soort van, oh, dit gaat gebeuren, een beetje in mijn achterhoofd. Denk verleden tijd, ja, kan ik ook een geschiedenisboek openslaan. En dat geloof ik allemaal wel. Ja, het zou toch wel ziek zijn als ik weet dat de wereld in 2050 of zo vergaat. Dat ik dat al nu weet. Maar ik vind sowieso dat mensen doodgaan een eng ding vinden. Doodgaan is niet eng, denk ik. Wij zijn nu beperkt. Je bent een ziel, hè? Je bent geen lichaam. Dus je zit vast in iets. Op een bepaalde plek, op een planeet, ergens in een universe. Wij zitten vast, we kunnen niks. Als je doodgaat, kan je overal. Je gaat niet weg, je ziel is er. Volgens mij, mijn vader... 82? Omdat ik een schrijverskamp had en ik was niet echt, zeg maar, in een hele happy vibe. En toen... wilde ik eigenlijk alleen naar huis en toen ben ik toch gebleven. En toen heeft hij me gewoon een bericht gestuurd van... gewoon doen en ik ben trots op je en kan je wel. En hij laat me wel altijd weten van... Het is gewoon kloppen. Dat. Nee, ik ben wel heel trots op mezelf. Ja. Ik kan ook heel goed zien als andere mensen door iets heen gaan en gewoon bam bam, gaan gewoon door. Ja, ik denk... ik ben een soort van mijn eigen beste vriend of zo. Dus dan mag je dat ook. Ik denk ook, als je een soort van scenario in je hoofd hebt, dat er altijd een heel aardig persoon in je hoofd rondloopt. En die persoon kan je eigenlijk altijd wat vragen of altijd wat zeggen. Dan kan die persoon altijd reageren. Ook al zit hij in je hoofd. It works. Ik denk, als je gewoon deprie bent of zo, visualiseer een soort van heel fijn, aardig persoon met jouw gezicht. Ja, you gotta have your own back. Snap je?